Yo. Daar zie je een garage. Goeie busje. Ja, ik zag het al. Snel meenemen. En waar is dat? Beneden kunnen we een busje pakken. En die is in de garage. Met de uitspringen, shot. FBI, mooi busje. Thank you. Dankjewel, topper. Nou, in LA. Links, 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 links. Yo, Darwin. Yo. Wat is je dan? Wij zijn even, ik ben even met de raadsman om dingen even te doen. Raadsman, Ja, bro. kunnen wij gewoon oprijden of niet? Ja, man. Dus dan ga Weet ik je daar wel gewoon in de waar tuin landen, man. Zijn jullie het doen dan? Even dealen. Ik ben met de... Hij komt jullie kant op. Dag toppers. Goeiedag, goeiedag. Zo. Even kijken, over hoeveel ging het ongeveer precies? Ik heb tot 783 bij mij in de heli zitten. Oké. In totaal Ja? gaat het over 2364 bladen. Oké. Zou een totaalbedrag zijn van 236, 400. Oké. Helemaal prima. Dan ga ik even beginnen met uitladen en dan krijgen jullie daarna gewoon het geld. Is goed, topper. Top.
Hebben jullie trouwens je inventaris al, jullie inventory daar in die bus gegooid? Ik heb niks meer met mijn dood. Jullie zat nog vol of niet? Ja. Nou, dan ga ik hem dus ook even leeg halen voor de bus. Is dat leeg? En nog 16 stuks bro. Nee, hij is leeg. Ah, top, top, top. Zo. Even kijken hoor. Het waren 2369 bladeren, klopt dat? Yes. Top. Dan heb ik hier het geld bij me. Dankjewel, dankjewel. Even kijken, naar wie mag het? Man, Oké, top. Alstuur. dankjewel man. Jij gaat met het busje, hè? Ja. Moet ik even voor de veiligheid mee? Hoeft niet. Zie je om de hoek hè. Dan Ja, daar daarom. klaar staan, dan gaan we direct heli in en weg. Ah, oké, is goed. Ja, ik heb hem goed komen, man. Top. Dankjewel. Fijn om topper. zo'n zaak te doen. Hey, Ja, zeker. rustig aan man. Rustig En aan. als er wat is, dan kunnen jullie ons gewoon benaderen. Komt helemaal goed. Zodra we een nieuwe lading Top. hebben, dan Yes, komt goed man. Yo-yo. Yo-yo. Ja. Dus is er nog nieuws wat ik moet weten? Iets, een op het ander. Slecht denk ik? Dat mijn bal aan mijn linkerbeen zweet en voor de rest niks. Oh, lekker man, lekker daar. Goeie informatie man.
Ja, toch. Dat wordt weer even de boek. Oh, raad maar, reis door met dat busje, man. De gate was niet open. Oh ja. Helemaal vergeten joh. Maakt niet uit, dankjewel. Yo, yo. Kopper. We zijn nu aan het rijden. Dan ik drop je hier even snel bij de dingen, maat. Wat zijn jullie nu doen dan? Geld droppen. Wat droppen? Geld. Hebben jullie geclubd?